Het verhaal van Combifor Plus Z is een heel speciaal verhaal met twee hele extreme kanten. Want aan één kant is het enorme verlies qua sportcarrière van een fenomeen, maar daarmee ook een van de grootste aanwinsten die wij hebben voor de fokkerij. De eerste keer dat wij Combifor Plus Z gezien hebben was op de voorauswaal van de hengstkeuring van Westfalen, waar hij ons echt in het hart gesprongen heeft en voor ons ook op de keuring 100% bevestigd heeft. Combifor Plus Z is een van mijn grootste lievelingen. Het is een paard dat danst van de grond. Hij heeft een elegantie van een ballerina. Hij botst van de grond, heeft een lichtvoetigheid die ik eerlijk gezegd nog nooit bij een ander paard gezien heb. Het is een fenomeen. Hij is een freak. Hij is een genie. Hij is eigenlijk, hij is alles. Comilfo Plus Z is een zoon van Comilfo uit de merrie van Balou du Rouet. Die merrie gaf ook Cobalou, een 2 jaar jongere broer van Comilfo Plus Z, die met Sean Worldly al derde werd in de 1,50 meter Grand Prix van Ocala in Amerika. Hun moeder is barones. Zij is een zus van Laus Boep 3, die in 1,50 meter proeven springt. Super toll zu reiten. Schöne Bewegung, toller Galopp. Ganz angenehmes Pferd in der Arbeit. Jede Aufgabe sofort angenommen und wirklich fast in Perfektion von Anfang an gelöst. Was bei Comilfor Plus wirklich sensationell war, war die Leistung im Parcours. Er hat wirklich gemerkt, hier ist eine Veranstaltung, hier ist nochmal ein paar Prozent extra gefragt, war sofort im Turnierrhythmus, im Sportrhythmus und hat da nochmal ein paar Prozent extra gegeben. Was ihn absolut ausgezeichnet hat, ist seine Springtechnik. Also er hat eine perfekte Art zu springen und eben dieses Plus im Parcours, diesen extra Go, diese extra Vorsichtigkeit, extra Qualität, das ist wirklich sensationell bei ihm. Wij geloven nog steeds dat hij het potentieel had en heeft om tot het allerhoogste niveau door te breken. Een geluk was wel dat wij intussen al jonge paarden hadden die op leeftijd waren om vrij te springen. En dat was gewoon een eye-opener om die paarden te zien. Ze hadden dezelfde stijl als hij. Ze waren ballerina's, ze hadden intelligentie en dezelfde lichtvoetigheid. Dat zijn paarden waar ik iedere keer opnieuw op slag verliefd op word. En dit was voor ons een enorme troost en ook een hele grote aanwinst voor onze fokkerij. Uit Comilfo Plus Z zijn eerste jaargang, die nu 8 jaar oud worden, loopt meer dan 1/3 in de internationale sport. Hij bracht uit die groep Copycat Z, die door Jennifer Gates werd aangeschaft en door Harry Smolders wordt uitgebracht. En ook Krak de Nijzen, die recent door Kent Farrington werd gekocht. Verschillende stamboeken keurden al 6 van zijn zonen goed voor de dekdienst.